Yo gasten, een hele goede dag allemaal. En hier vandaag eindelijk weer een Chaos Mode. Geluid harder, nu. Geluid motherfucking harder, oké. Okay. Dit is prima, let's go. En laten we eens eventjes kijken wat ik weer kan doen. Lange tijd geen Chaos Mode meer geüpload. Ik denk, laten we dat eens gewoon doen, aangezien binnenkort Call of Duty Ghosts komt. En ik dan waarschijnlijk echt nauwelijks meer Chaos Mode zal doen. En ik het ook al een lange tijd niet meer heb gedaan. Dus ik dacht, laten we eens eventjes kijken of we er weer iets van kunnen bakken. En nu moet ik heel snel weg, want ik heb de granaat aan en een hondje en al die andere shit en zo. Enzovoort. En ze komen echt weer van alle kanten. Ik moet blijven rennen, maar dat doe ik niet, want ik ben een eigenwijze klootzak. Want jullie kennen me ook inmiddels wel en jullie weten dus ook dat ik een eigenwijze klootzak ben. Maar ja. dit is weer chaos. Ik wou chaos zeggen. Chaos of chaos to the max, natuurlijk. Zoals we gewend zijn bij Chaos Mode. Want anders heet het natuurlijk ook geen Chaos Mode. Wat een logica, Arjan. Oh my god. En zoals jullie misschien wel horen of merken, zit mijn neus een beetje verstopt. Ik weet ook niet wat het is. Het zal het minder fijne kutweer. Minder fijne kutweer, ja. Zeg ik expres minder fijn, zodat ik niet kutweer hoef te zeggen of zo. Maar ja, het is ook gewoon kutweer. Minder fijne kutweer. Zodat ik, tenminste, daardoor heb ik waarschijnlijk dit. Weet ik eigenlijk vrijwel zeker. Want ik zal nog eens een leuk verhaaltje vertellen. Want ik ging afgelopen week voor het eerst met de bus naar school, omdat ik mijn laptop mee moest nemen. En ik had echt geen zin om te fietsen. Lange dag, jullie wisten dat ook wel, ik had het in een commentary verteld. Ik moest van 8 uur 's ochtends tot een uurtje of 8 uur 's avonds ongeveer op school zitten. En dan opdrachten werken en lessen volgen en zo. Ik heb tot half 6 op school gezeten. Toen heb ik tot half 7 aan opdrachten gewerkt. En toen dacht ik, hey, ik kan de bus terug hebben van 7:10. Dus ik ben bij het busstation gaan zitten. En ik dacht, waar ik moest uitstappen de eerste keer, aan het begin van de dag, zal wel het eindstation zijn van de bus. Dat is dus niet het geval. Dus ik ging lekker bij de bushalte zitten met de verwachting dat het eindstation zou zijn van de bus. En dat hij, want er was een rotonde, dat hij de rotonde zou pakken, weer zou omdraaien en weer terug zou keren naar Veenendaal, zoals jullie wel weten dat ik daar woon. Maar ja, dat was dus niet het geval, maar hij bleek door te rijden naar station Ede-Wageningen. En daar kwam ik toen op dat station pas achter. Dus toen zat ik daar met het probleem dat ik dus niet wist hoe ik naar huis moest komen. Ik wist het wel. Ik kon het al eigenlijk gokken. Ik moest wachten op de volgende bus. En het probleem is, als de bussen 's avonds gaan, dan gaan ze eens in het uur. Daar word je niet vrolijk van. Dus dan heb ik een uur buiten moeten zitten wachten op de volgende bus. En ik denk dat ik daardoor ook wel een beetje een verstopte neus heb, omdat het toen ook niet echt super warm was en zo. Maar ja, dat is niet anders. Dat is nou eenmaal zo. Dat is nou eenmaal zo. En dat is gewoon mijn eigen domme fout dat ik daar eigenlijk niet eens aan gedacht had. En dat is ook gewoon dom en lachwekkend als ik er zelf aan terugdenk. Want ja, het is zo stom. Want hoe zou ik nou bedenken dat ik de halte waar ik ben uitgestapt ook weer weg moet gaan? Dat is natuurlijk de halte die er tegenover staat. Maar ja, dat kon ik toen niet in mijn hoofd krijgen. Al dacht ik het wel al heel stiekem van, joh, zou het niet eens aan de overkant zijn? Want ik zie aan de overkant ook een busstation. Maar nee, Arjan heeft er nooit aan gedacht. Had hij wel moeten doen. Maar aan de andere kant is het ook wel weer handig dat ik het gelijk de eerste dag heb gedaan. Want zo'n fout maak je maar één keer. En het is beter als je die fout de eerste dag hebt gemaakt. Dan heb je namelijk gewoon de rest van de dagen niet meer. En dan kan je de rest van de tijd gewoon rustig door blijven gaan met busreizen en zo. En dan heb je dat probleem niet meer. Even stunnen en eventjes die juggernaut hier kapot maken. Want ik haat jugs. En hij moest even weg en ik heb even jeuk aan mijn neus. Jeuk aan mijn neus. Oké, let's go. En ik ben... ik moet het echt niet zeggen, want dan ga ik het weer jinxen. Ik moet het echt niet zeggen. Ik ga het toch doen. Ook al jinx ik mezelf ermee. Ik ben tot nu toe nog niet down gegaan. En dat is op zich wel redelijk. Want volgens mij ben ik de afgelopen keren wel eerder down gegaan dan nu. En misschien betekent dat dan dus dat ik nu verder kan komen. Als ik het wijs speel. Maar dan moet ik het dus wel wijs spelen en geen domme dingen doen. Maar jullie kennen me, ik doe waarschijnlijk hele domme dingen. Want ja, zo ben ik.
Ik doe altijd de meest onnozele dingen op de meest onnozele tijdstippen. Zoals dit, ik kan die Juggernaut gewoon beter niet uitdagen. Even die AA-12 pakken en terugsprinten. En snel weer een aantal killetjes maken. Stunnen en hopelijk die Juggernaut kunnen pakken. Met de AA-12. Want de AA-12 is heel chill ook tegen jerks. Ook al komt er nu weer een jerk achter me. Zou ik die ook kunnen pakken? Ik denk het vrijwel van wel. Alleen daar moet ik eigenlijk niet van uitgaan. Want mijn ammo is nu op. En ammo op betekent kut. Nou ja, betekent niet per se kut. Maar betekent klotezooi. Want ammo op is nooit goed. Nooit leuk. Even een granaatje gooien, want die heb ik natuurlijk ook nog. En ik zit alweer op een 10 miljoen score. Nou ja, ik zeg alweer. Ik bedoel, mijn highscore is ergens 30 miljoen of zo. Dus dan is 10 miljoen niet zoveel als je het daarmee gaat vergelijken. Maar toch, het is leuk om even te benoemen. En hopelijk kan ik nu weer eventjes een Juggernaut kapot maken. In ieder geval die jerk, hopelijk. Die daar zo als een mogol op afkomt gelopen. Oh nee, ze komen natuurlijk ook achter me. Dus dat is niet leuk. Daar moet ik snel voor wegwezen. ACR pakken en proberen die 5K op te pakken. En de UMP. En weer gewoon lekker doorgaan. Met knallen, waar ik natuurlijk al de hele tijd mee bezig was. Ik moet zo meteen even nieuwe stunts halen. Eigenlijk nu. Alleen hij komt achter me en dan ben ik de eerste keer down gegaan. Oké. Okay. Nou ja, de eerste keer down pas, dat kan ik wel hebben op zich. Ik bedoel, na zo'n lange tijd de eerste keer, dat is op zich prima. En in ieder geval heb ik ook weer stunts. En nu lopen er in ieder geval een heleboel juggernauts daar. Dus hopelijk kan ik die eventjes kapot maken met de RPG. Dat zou in ieder geval heel erg gunstig zijn. En volgens mij is dat wel het geval. Ik weet niet hoeveel ik er kapot heb. En ik zou hier ook niet al te lang moeten blijven, want ik word nu helemaal kapot geschoten. PP90 oppakken. En de freeze oppakken. En de freeze inkallen. En weer wegwezen van deze plek. Deze nare, nare plek. En ik moet er eigenlijk gewoon langs rennen en continu achteruit blijven schieten. Dat is, dat heb ik onthouden. Dat is de tactiek die ik een keertje had toegepast toen ik echt mijn grootste highscore had gehaald. Gewoon blijven lopen. En gewoon af en toe een beetje achteruit schieten. Zorgen dat je hitmarkers krijgt en dan weer doorlopen. Zoals nu, die twee easy kills pakken. En weer doorlopen, weer een beetje sprayen voor de hitmarkers. Wachten tot ze weer een beetje in de buurt zijn. En dan weer lekker doorgaan. En de striker oppakken. En als het goed is, komen er hier weer nieuwe mensen. Nou ja, ik zag nog eventjes niks, dus ik ga hier maar snel naar binnen. Want hier zijn natuurlijk ook nog genoeg enemies. En die Juggernaut, die heeft echt last van zijn kringspier. Hij was zo erg aan het rennen. Ik weet niet waarom ik zeg zijn kringspier, maar goed, het zal wel. Ik bedoel, hij zal er vast wel last van hebben. In ieder geval als ik hem zo met kogels doorweek, dan zal hij heus wel last krijgen van zijn kringspier. Want dan betekent het dat hij niet meer leeft. Dus dan zal hij er vast wel last van hebben. Tenminste, ik vind het leuk om te leven in de veronderstelling dat hij er last van heeft. Want ja, dan hoef ik niet aan. Oh shit, ik heb geen stuns meer. Super chill. Super chill, super chill. En volgens mij is dit zo'n kerel die claymores neerzet. Jawel. En de plus 5k bonus. Hij moet heel snel dood. En nu ga ik even snel door het midden rennen. Voor de flash grenades. Want die heb ik op zich best wel hard nodig. Kuthond. Zorg dat ik down ga. En dat is niet echt super chill. Volgens mij is er nog een hond. Jawel. En deze care package komt als groepen. Een final stand. Zodat ik straks weer lekker op kan staan. Als ik weer een keertje down zou gaan. En hopelijk kan ik die jerk ook even kapot maken. Nee. Dan maar snel weer doorrennen. Hij stond naast me. Oké, okay, super chill. En ik zit op 27 miljoen. Daar ben ik zeker wel blij mee. Alleen moet ik het nu niet gaan verneuken. En ik pak liever even de Scorpion Akimbootjes. Even stunnen, want ik heb toch mijn stuns. Even een granaatje, want ik heb toch granaten. En eventjes doorrennen, want ik heb toch doorren. Ik heb toch doorren, nee. Even pauze, want er is iets raars op mijn computer gepop-upt. En dat moet niet het geval zijn.
Want voor hetzelfde geld zou de opname daardoor beëindigd worden en dan ga ik huilen. Al helemaal als ik nu zo goed ga. Terwijl ik dat zeg, ga ik weer down, maar ja. Dat is niet anders. En hopelijk kan ik weer een aantal jerks killen terwijl ze gestunt zijn. Tot nu toe in ieder geval niet. Pin 90 pakken en nog een aantal kills maken en weer doorrennen. En weer hitmarkers krijgen. Of hopelijk een aantal killetjes. Dat is natuurlijk ook altijd mooi meegenomen. Een aantal killetjes. En hier staat een fucking juggernaut. Die ik niet meer wil challengen. En eventjes de RPG voor hem. En dan ga ik hier weer eventjes een stun oppakken. En dat waren een heleboel claymores wat niet echt chill was. En trouwens, ik merk nu dat ieder nieuw wapen dat ik oppak ook natuurlijk weer punten geeft. Dus dat is op zich wel chill. Ik moet even stunnen, want ik moet hier weer wegwezen. Volgens mij komt hij op me afgerend omdat hij bijna dood is, inderdaad. En ik ga weer stunnen en wegwezen. Want dat werkt. Is bewezen. Nou ja, het is niet echt bewezen, maar ik leef graag in de veronderstelling dat het leeft. Dat was heel erg close. En nu gaat het hard. Als ik één jerk kill, dan heb ik er gelijk 1000 punten bij. En 1000 punten op een 418 bonus is niet zomaar iets. Dat is best wel heel erg gunstig. Dat waren weer een heleboel hondjes, dus dat zijn easy kills. En de M8. En weer schieten en hitmarkers krijgen. En tot nu toe gaat dit zeker wel prima. Even een granaatje gooien. Oeh, dat was weer heel close. In ieder geval een multikill met die granaat. Die granaat heeft mijn leven echt gered daar zo. Want anders dan was ik echt wel dood. Tenminste, nou ja, niet per se dood. Maar in ieder geval dan had ik mijn bonus niet meer. En nu ga ik gewoon eventjes... Ik wil deze sentry oppakken. Ik moet wel. Ik moet wel, want ik wil de punten. En als ik de punten wil, dan word ik gierig. En dan ga ik dus dingen als een sentry oppakken. En hopelijk kan ik nu mijn sentry eventjes beschermen. Een soort van beschermen. Oké, sentry is alweer down. En inmiddels komen ze alweer in mijn rug. En oh mijn god, dit is echt chaos. Maar ik ga hard, ik ga lekker. En ik vind het helemaal mooi. En nu moet ik echt weer eventjes doorrennen, PP90 pakken. En hitmarkers krijgen. Gelukkig. Gelukkig, gelukkig. Gewoon een granaatje gooien. Omdat het kan. En ik moet hier wederom wegwezen, want er komen weer honden aan. En honden zijn weer super irritant. En hij zet net een claymore neer voor mijn neus. En dan ga ik weer dood door een andere claymore. Wat dom, wat dom, wat dom, wat dom. 48 miljoen. Holy shit, daar ben ik echt blij mee. Holy shit, holy shit. 484 combo. 48 miljoen. 48 miljoen, holy shit. Return to special ops. Ik wil wel zien hoe ik het heb gedaan in de wereld. Want ik bedoel, volgens mij is 48 miljoen wel redelijk. Ranking not available offline. Ben ik offline? Tuurlijk ben ik offline. Tuurlijk ben ik offline. Of motherfucking course ben ik offline. Ik weet niet wat dat betekent. Of dat betekent dat ik nu, laat maar zeggen, gewoon mijn score kwijt ben of niet. Ik hoop het in ieder geval van niet. Maar ik heb dit in ieder geval als bewijs, 48 miljoen. Ik weet niet of hij hem heeft opgeslagen. Ik hoop het echt van wel. Maar ja, ik zal binnenkort wel laten zien. Want als ik nu ga inloggen, dan zien jullie mijn mailadres en zo. En dan gaan jullie allemaal stalken. Maar goed jongens, dit was het. In ieder geval een hele goede score behaald. 48 miljoen. Doet er eigenlijk niet echt toe hoe ik in de wereld sta. Want 48 miljoen is gewoon een prima score. Jongens, dank voor het kijken. Tot de volgende keer. En adieu!